Nou, daar is hij dan weer. Hij heeft die hele wolkengebied achter zich weten te laten. Tot aan de malle lucht. Het hele wolkengebied heeft ze achter de gelaten. Ja. En daar was ze weer. En nou is het zorgen dat ze bij de zeerand komt. En Sisse, dat horen we toch niet hoor. Nee, dat horen we echt niet. Ik ga even kijken of ik nog iets op me kan, wat we dan zien. Dan zie je de horizon ook. En ja. Oh, mooi hè. Allemaal boeien. Met de bootjes tussen mogen. Ik zie nou even niks. Daar één. En we zien die andere. Daar al één. Nou, een Texel op de achterkant. Ja. Maar ze is nou druk bezig te vakken. Ik zal weer uitzoomen. Maar ja, kan al even duren hoor. Ja. Zoals ik al zeg, het kan al even duren. Ja toch? Ja. Dus ik doe jullie weer even uit. Nou, ze beginnen al aardig te zakken, maar ze krijgt nog een wolkendek. Waar ze denk ik al lang zal moeten. Wel weet ik dat het vrouwelijk is en de man, de maan mannelijk. Ja, hoe het zit weet ik niet. Ga jij door, Rijka? Niet voor de boosterlangs. Niet verkeerd te schijnen. Te richten. Daar komt nog een bootje aan. In de verre verte. Nou ja, verre verte. Daar ja. Even gaan helpen. Hier te uitzoomen. Dame, je hangt jezelf op. Terug. Nee, terug. Die kant op. Die kant op. Goed zo. Kom maar. Zo, nou is het weer goed. Man en meid ben jij. Je bent maar een meisje. Ja. Hè? Het bootje komt ook dichterbij. Ik weet niet of jullie hem zo nog kunnen zien, want het is daar natuurlijk veel donkerder al. Maar ik heb mijn zonnebril ook op, ook dat nog. Ik zie hem zo niet. Even weer inzoomen. Ja, nou zie ik hem wel. Oké. Nou ja, ik kom zelf dichterbij. Maar we komen voor haar. Ja. Mooi gezicht. Blijft mooi.
Ja, en dan hebben we daar de Lange Jaap staan. En die gaat straks gedag zwaaien. Vier keer over land, vier keer over zee. Misschien maken wij dat ook nog wel even mee. Maar dat is het wachten op onze lieftallige zonneschijntje. Ja. Wens jullie natuurlijk een hele fijne, liefdevolle avond. Geniet met z'n allen. Als jullie genieten, doe ik het ook. Het bootje weer dichterbij. Oh ja. Maar ja, ze is er nog niet, ze moet achter de wolken door. Ja, stop me maar weer even. Tot straks maar weer. Ja, toen was het bootje dus dichterbij gekomen. En jullie zien, de zon die zit achter de wolken. Ja, ja. Mooi hè. Maar duurt nog wel even. Er staat op... Op Google staat het dat ze om, even kijken. 21:47. Nou, ik heb het al 21:59. Ja, dus dat klopt iets niet. Dus, maar dat komt goed hoor. Ik heb geduld. Ik hoop jullie ook. Maar wel mooi zo dat zeiltje onder de... Onder de zon door eigenlijk. Mooi gezicht. Nee, Rijke, we gaan niet weer om de booster heen. En ze heeft het koud, lieve vrienden. Ja, Rijke heeft het koud. Die zat er net op mijn schoot te trillen als een rietje. Ik zag er eentje rennen aan boord. Van midden naar, nee, van de achterkant naar de voorkant. Bij de voorpunt zit hij. Zeil binnenhalen. Kijk. Mooi hè? Echt giga mooi. En ik zie nog een boot verderop naar de andere kant. Wat is er? Wat is er? Wat is een meisje? Ze is er niet mee eens wat ik allemaal doe. Nou ja, het is een pech. Nog een zeilbootje. Zwaarwieltjes in de lucht. Oh, die zijn er. Keurig netjes, hè? Oh, lekker ding voor vrouwtje, hè? Ja, je hebt het koud, hè? Voor van Dickie. Ook een jasje voor je kopen, meisje. Hé, jasje kopen voor je. Oh. Nou, ik ben benieuwd wanneer ze er weer onderuit komt. Ik zie de stralen al in ieder geval weer komen.
Nou, ik doe hem weer even uit, hoor. Kom zo wel weer retour. Ja, lieve vrienden, daar hebben we de zon weer. Althans, ze komt net weer achter die wolken vandaan. Maar het duurt nog best wel lang. En aangezien dat ik iets moet doen wat de kippetjes niet voor mij doen. En ook deze meeuwen hier niet. En ook zij hier niet. Ja, ik zit ingezond. Maar ook heeft Rijka het heel erg koud. En het is ook koud, lieve vrienden. Ja, de volgende keer laat ik het jullie niet, wil ik het jullie dus al graag laten zien. Maar dan moet ik mezelf warmer aankleden. Dan ga ik ook later van huis af, want ja, de tijd klopt niet met van dat de zon dan ondergaat. Dus we moeten dat ook eens even een keer bijspijkeren op Google. En ja, we gaan gewoon weer naar huis. Het is wel een heel mooi, prachtig schouwspel. Ja, echt wel. De vuurtoren die doet het ook nog niet. Die komt net met zijn kopje daarboven uit. Dus ja, ik zeg, we gaan gewoon weer naar huis. Want het is koud. Ik heb het koud en ik heb een zomerjasje aan. Daaroverheen heb ik mijn feest aan. Daaroverheen heb ik mijn jas aan en ik heb het koud. Rijke die heeft niks aan dan enkel die paar haartjes die ze heeft in die staat zit te trillen. Oh, wacht even, ik zal even weer uitzoomen. Maar het is wel mooi. Maar het duurt mij een beetje te lang. Daar zit te trillen. Je mag niet weg. Nee. Ik heb je riem lekker onder mijn voet vast even. Ik wil het niet hebben. Nee, had jij gedroomd. Had jij gedroomd. Om achter de vogeltjes aan te gaan. Ja. Nee, het duurt wel heel erg lang. Vind ik. Daar is er nog, ze is er nog lang niet. Nee, duurt wel een dikke half uur tot een uur. Ja, dus daarom, lieve vrienden, spijt me wel, maar ik ga naar huis. Ik heb het koud, ik moet naar de wc. Rijka heeft het koud en dat vind ik nog het ergste. Ja, dat Rijka het koud heeft. Dus ja, ik ga er vandoor en ik spreek jullie straks thuis wel weer. Ik zou zeggen, tot dan. Nou, ik ben blij dat we naar huis gaan, want kijk... Ze verdwijnt alweer achter een hele wolkenlaag. En die wolkenlaag die is tot aan de horizon. Dus het valt helaas ook niet te zien dat zij de, als het ware de zee raakt. Nee, dat valt helaas niet te zien. Dus ja, we gaan verder naar huis. Ik ben alweer een stukje op weg. Dat, ik zou zeggen, geniet nog van deze glimp. Er komt ook nog een vliegtuig aan. Dus ja, het is een prachtig gezicht allemaal. Maar wij gaan verder naar huis. Tot straks. Nou. Ja, lieve vrienden, we zijn weer thuis. Ik zit voor het keukenraam. Ik zag net Gandalf aankomen lopen. Zagen jullie hem? Ja, hè? Ja, gors. Dus ik probeer het raam even open te doen. Ja, we zijn dus hier thuis. Maar wat is het koud op die dijk. Oh, bliksem. Ik hoop dat Gandalf ook eens binnen wil komen. Kom maar, Gandalf. Gandalfie. Gandalfie. Nou, kom dan. Nou, kom dan. Nee, kom je niet. En mijn vrouwtje, het koud. En Rijka, het koud. Kom dan. Kom maar. Kom dan. Kom dan. Kom dan. Wat moet je weer eens niet? Oh, stokkie. Wie moet er een stokje? Wie moet er een stokje? Moet jij een stokje? Ja, moet je komen. Waarom kom je er niet? Kom dan. Kom dan.
dan? Komt hij niet hoor. Nee, hij denkt ook, het is mooi weer. Nou, dan zal je Karen hebben, dus ja. Gezag en lieve vrienden, geniet ze verder en tot morgen!